Zo, goeiedag iedereen, de Vogelwaard. Ik ga nu fietsen naar Hulst. Veel plezier met de Street View. Een pracht van een weer, het is momenteel 20 graden. Ja, daar is de connectionbus, 1 bal per uur, dus Terneuzen-Hulst via de dorpen. Dus die bus gaat eerst naar Kloosterzande, maar moet nu via de rechterkant omwille van werkzaamheden hier. Via de klassieke polderroute voor Ter Golen en dus hier de Honnerie Kerkgaardweg, ook wel nog even leuk in beeld te tonen. Dus het drukke verkeer moet niet door Vogelwaard, kan dus deze afwijkende route nemen. En dus zo dadelijk ook de bus die langs hier komt. Dus die bus voor Hulst gaat eerst naar de andere kant, Kloosterzand, en keert dan terug uiteindelijk voor Hulst, het busstation. Dat maakt ook natuurlijk een redelijke tijdverlies. Die doet natuurlijk alle dorpen. Dus nog even geduld. Zo, dat was even de connection.
Zo hier de N290, dus overgangspunt. Dat is nu via de polders, dus Tergolen ga ik feitelijk niet binnen. Is een omweg, dus hier is het nog even korter.
Zo, de Hontenissenstraat. Ik ben bijna aan Hulst busstation.
Zo, beste mensen, aankomst Huls busstation, maar ik ben sneller dan de bus, want deze bus daar, dat is de bus 20 die veranderd is in de bus 10. Dus die bus vanuit Vogelwaarde, die zal veranderen in de 20, moet nog afkomen. Zo de werkwijze hier is, op verschillende momenten van de dag, gaat dus de bus 10 vanuit Terneuzen via de dorpen, dus voor Huls busstation, en die verandert dan hier in de lijn 20 en de lijn 20 in de lijn 10. Dus het verschil is de lijn 20 gaat via Axel en Terneuzen. Dus zoals je ziet hier, dat is die lijn 10 vanuit Vogelwaarde eenmaal per uur. Er staat al aangeduid nu Hoes, omdat die verandert in de lijn 20. Zie, dit is nu de lijn 20 geworden op gebied van het tarief, opnieuw Vogelwaarde, Huls busstation met de retour, 12 euro. Dus neem je die bus bijvoorbeeld een week, ben je 60 euro kwijt. Dus het voordeel van de fiets te gebruiken, en ook de fiets is natuurlijk wel bijzonder snel.